Nou, dan moet je met ijzeren ballen gooien. En dan moet je zo dicht mogelijk bij een balletje gooien. Bij een heel klein balletje. En als je zo dicht mogelijk bij ligt, dan moet de tegenstander gooien. En kan jij het goed? Ja. Ja? Hoe goed? Heel goed. Ik dacht dat Sjeu de Boel alleen maar voor oude mensen weer. Nee, dat is een hele grote mensen die dat denken. En daarom organiseren we vaak voor zulke midjes. Dat er wat jeugd komt. En dat mensen niet zorgen dat het echt voor jeugd is. In Lemmer hebben we net zoveel jeugd. In Assen hebben we iets meer jeugd. En dat combineren we dan. Maar we willen altijd wat meer jeugd erbij hebben. In Drenthe doen ze wat meer om Sjeu de Boel? Nou, in Drenthe hebben ze wat meer jeugd. En vaak is dat wel jeugd van ouders die ik spelen. En dan gaat de jeugd mij. Maar ja, ik weet net hoe dat kan. Ja. Maar we gaan het in Friesland niet proberen. Dan moest proberen scherfjes kapot te maken met je sjereboelballetjes. En slag je dat wat? Ja. Ja? Wat nu voor een sport? Ja. Ik wist het eigenlijk zeker net. Nee? Nee. Dat erbij hadden? Ja, dat erbij hadden. Dat wist ik dan weer net. Ik dacht gewoon een potje sjereboel en net zo glazen en flessen om te rukken. Maar het voest wel leuk. Ja. Het wie wordt een heel groot succes, ja. En we hopen dat we dit nog volle vaker kunnen doen en dat er dan nog meer bij komen. Jan stond bij een haringtentje en hij stotterde vaart. Mama mag voor een daalder een haring, want ik ben toch zo flauw op mijn maag. Ik ben het jaringsmeermaatje. Ja, de recordpoging haringhappen voor de HTR. En hoeveel jarings heb je al terug de hand gehad? Nou, dik 800. Maar ja, ik net alleen dat, ja. Maar de zoon en de dochter en mijn man. Dacht je zelf ik mij? Nee, ik doe net mij. Waarom net? Ik doe nou jaringsjong. Je maait het niet meer. Jawel, ik mij ze wel, maar ik vind, als het mat, als het verteld wordt mat en je had er minder dan voor mij. Zullen we dat maar doen? Maar nou, maar van morgen op als de nieuwe jering verkocht worden. Wat is dit dan? Oude jering? Nou, dit ben nog oude jering, ja. Maar die ben ik nog oud, ja. Wat is het verschil? Ja, nee, ja, die pril, ja. Wat is het verschil? Dat met prullen, vind ik. Prul je het verschil? Ja. Vind ik wel, ja. Maar komt deze poging dus een dag te betiet? Eigenlijk wel. Als je bent te les. Alleen die weer op het easy. Dansen zijn toch zo vet en zo lekker. Elke dag heen dan blijf je gezond. Nou ja, mensen, het is waar en zo heerlijk. Loopt het water je zo uit je mond. Zoen we het helje, zoen we boven het record komen van Raalte. Raalte hier zo'n 144. Hoeveel helden te Westrijn op deze jongen? Daniel had al een steek of 3 op, dus we moeten 2 al helden. Maar dat hindert niks, we gaan nog jerings. Ik wil je een fysiekje. Om de jering te pakken. Ja? En omheen te houden. Ja.
Beste mensen, het is een prachtig mooi gezicht. Femke, om die de eer om dit eten al je naar de molen te brengen, door af te tellen. 3, 2, 1, Happen maar! Zijn toch zo vet en zo lekker. Elke dag geen, dan blijf je gezond. Nou ja mensen, het is waar en zo heerlijk. Loopt het water je zo uit je mond. Is het lekker? Ja. Heel. Deze, kom op. En wat tinkst? Helium die recordpoging? Denk het net. Nee, waarom net? Deze, Ja, volgens mij ben je rust op de man. Je bent niet ook 140-jarings naar boet. Jochen, dan had ik het record van Raalte Helle. Geweldig. Ik ben er hartstikke weer bij. Prachtig mooi. Jochen, 140 jarings. Wij zijn er roer heen. Is het nou een officieel of een officieus record? Nee, net officieel. De notaris die zei dit is net te controleren. Wat jammer. Dat is heel jammer. Hier in de gravel, maar helaas.